Yo dames en heren van mijn kanaal en super tof dat jullie kijken naar een nieuwe video van Hogwarts Legacy. We gaan verder waar we de vorige aflevering waren gebleven. En in de vorige aflevering hebben wij zojuist een mevrouw bevrijd van, of nou ja, ik weet niet zozeer zeker of die vrouw überhaupt bevrijd moest worden. Want waarschijnlijk zaten die jongens die... ja, hoe heet dat? Die met die toverstokken, volgens mij waren ze gewoon op zoek naar ons. Maar goed, in ieder geval gaan we weer terug naar de Hogwarts School. Want daar hebben we volgens mij een opdracht te doen, als ik me niet vergis. Maar we hebben ook nog iets op dat andere landschap te doen. Wacht even, hier was wat te doen. Nou, ik denk sowieso dat we ergens hier moeten zijn of zo. Oké, hoe moest het ook alweer? Want je kon ergens... Of is dit een map waar we nu in één keer moeten zijn? Hè? Oh mijn god, ik ben echt helemaal in de war. Wacht even, hoezo kunnen we nou weer in één keer geen navigatie zetten? Wat is dit nou? Of zullen we er anders maar eerst even voor zorgen dat we... Dive in the black late and find the... Oh ja, die moesten we inderdaad ook nog doen. Maar ik wist niet zeker of we daar de juiste spullen voor hadden. Maar ik snap niet zo goed waarom... Kan ik hier dan misschien ergens even een navigatie neerzetten? Nou, what the fuck is dit? Ik bedoel... Nou, weet je wat we dan wel even doen? We gaan dan eerst wel even hier ergens een navigatie neerzetten. Want... Kunnen we hier even... Nee. Ik wist zeker namelijk dat we hier ergens een opdracht moesten doen. Dus wat we nu even gaan doen is, we gaan gewoon hier even een navigatie neerzetten en verder zien we het allemaal wel. Oké, dames en heren, ik ben op het kasteel en ik zie dat hij de plek waar wij nu moeten zijn op de map heeft staan. Nou, dat is natuurlijk alleen maar heel erg chill. Dus dan ga ik daar even een navigatie neerzetten en dan hopelijk komen we eraan. Maar met de navigatie komt het natuurlijk helemaal goed. Daar moet je natuurlijk niet over in zitten. Oh, ik moet hier. Jeetje, echt. Hier word ik een beetje moe van. Dat deed hij ook op het moment toen ik... hoe heet het had? Dan stuurt hij me gewoon de verkeerde kant op. Terwijl, waarom? Yes, de deur mag even open. Alright. Oh, ik moet hier zijn? Oh. Oh, er staat hier ook al wait. Oké, nou ja, dan gaan we gewoon wel wachten, dames en heren. Oh, en nu staat het begin. Nou, mooi.
Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look Nou, forward wat to een growing enthousiasme. together. Iedereen was echt blij om mij te zien, jongens. To Niet have everyone normaal. back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Oh. Allemaal jankende planten hier. Straight in the new pot and pat down the soil. Zo. Nou, als die mevrouw... The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Oké, was dit het? Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need... I wonder if hippogriffs like knotgrass. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. I enjoyed it, I never went deep. Ja, laten we die maar doen. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Mifflin's fancy or We moeten roses? dus naar deze... Dittany's we moeten restorative dus properties make it naar a die vital doos. ingredient in the Maar hij wil Wiggenweld ook iets potion, zeggen? as you all should know from Professor Sharp's class. Oké, nou dan gaan we straks wel even met hem praten. Oh, wat moet ik doen? Oké. Oh, dit gaat zo te zien dus wel 9 minuten duren. Oké, nou ja, wat jij wil. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Oké.
En jij wou volgens mij ook nog wel wat zeggen, of niet? The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Oké, interessante informatie. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on. Grab a few of those cabbages. Just mind your fingers. I almost lost a thumb once. Don't worry. Nurse Blaney put it back on. Trust me, you do not want to go through that. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Oké. Attack the target dummy with a... Hè? Maar ik moest hem nu toch gewoon... Maar wat moet ik aanvallen dan? Oké, hier staat attack the darker dummy with our combini cabbage. Maar wat moet ik aanvallen dan? Oh, hier zijn nog meer planten. Nou, ik ga in die tussentijd wel gewoon... Oh, wow! Huh? What? Oké, dus kijken of... Incendio! Oké, die incendio had zo te zien dus niet heel veel effect. Accio! Oh, hold top. En dan tap the open the tool wheel and ascend the change cupping garbage. Then tap to choose your against tool. Oké, dus tap. Oké, misschien... We gaan dit eens gebruiken. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could come in handy. Sure, but that's just a dummy. I was in con it already. Trust me, Leander. I was imagining it the entire time. You were? I mean, of course, you're, not someone to be trifled with. I see that. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Oké, kan dit nu ook weg? Of, nou, ik denk dat het gewoon belangrijk is om te houden. Waarvoor weet ik niet, maar... God... mijn excuses. Ik dacht echt oprecht dat de navigatie mij verkeerd stuurde. And with that helpful reminder as to why Professor! gloves, Hey, knap vrouwtje. Ik ben I er tended klaar to the voor. Chinese chomping cabbages, Professor. remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom.
Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Oh, we gaan helemaal geen spreuk leren of zo? Those mandrakes are really relishing their new pots. Oh, wow. Only cost me Maar... damned hearing. Of is het zo dat we helemaal geen plantenspreuk hebben of zo? Nou ja, voor nu zijn dit de enige spreuken die we hebben. Maar oké, ik ben echt oprecht benieuwd. En ook ben ik benieuwd of we überhaupt terug moeten of zodra die plant volgroeid is. Maar ik denk dat we daar in deze aflevering nog wel achter kunnen komen. Ja, er was hier ergens een groen dingetje of zo. Waar was dat? Hier volgens mij, toch? Ja, hier. Je kon hier toch wel... Oh, die konden we weer pakken. Of kon je niks doen met die groene vlammen? Oké, nou ja, dan gaan we wel even... Oh, shit, ik druk op de navigatie terwijl... Of ik druk op de instellingen terwijl dat niet hoeft. Dus... Hello, Lenora. What are you looking at? Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Prepares, I have a log. Have you learned anything about it? If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Oh mijn god, we moeten dan niet weer die stenen van haar gaan zoeken. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Lumos. Hier, kijk. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Ja, sorry jongens, ik loop even met een lichterende toverstok of zo. We moeten dus door die deur. Nou, hartstikke mooi. Kan het licht ook uit misschien? Protego! Oh, sorry. Ik vroeg alleen of het licht even uit kon. Niet om Protego in te zetten. Of moeten we hier ook weer... Lumos. Let's get you back to your frame, little moth. Ik dacht al, we zullen vast hier ook wel even Lumos voor moeten gebruiken. Oké, en dit wist ik. Ha! I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Lenora! I solved the mystery of that painting. You did? How? I followed all the clues I'm not telling. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen ik hoef nu in ieder geval niet meer nu een navigatie te zetten naar de volgende waypoint. Want ik weet waar we moeten zijn. Dus daar gaan we nu ook maar gewoon heen. Oh, hier staat al wait. Laten we maar beginnen. Ik ben heel benieuwd wat voor spreuk we nu weer gaan leren. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect.
You will begin this term by brewing a Wigan Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Oké, dus we moeten nu een potion maken of zoiets. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Oké, lekker. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Oh, we moeten weer roeren. Oh, andere kant. Andere kant, andere kant, andere kant. Sietse Walinga. Je moest net inderdaad naar links roeren, maar je moet nu naar rechts roeren. Of hoe zoiets ook heet. Links en rechts waren nooit altijd mijn sterkste vatten. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Okay. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Wacht even, wie heeft er nu een... Volgens mij staan hier overal even. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? You heard correctly. Why do you want to know? Ja, daar ben ik ook eigenlijk ook Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I can't you that feather. I'm not sure that's a good idea. Nou, I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Oké, dat, ja. Op zich, weet je, ik vertrouw die vent wel. Want ik bedoel, hij heeft... Returning... Oh! Maar... Your potion should not be McDowell. Ja, want kijk, hier, dat bedoel ik dus. Hier... Keep moet ik your hier naar potion binnen. Oh, en wat is dit? Oh, het is denk ik gewoon een brief.
Nou, dan weten we dat dus ook. Oh, wacht. Hier staat nog wat. Zo. Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. Oh, kut. Ik ga weer naar de instellingen. Daar moet ik helemaal niet heen. Ik moet naar de navigatie. Of... I need to collect... Want die... Oké, dat wil hij inderdaad. Maar ik snap er gewoon helemaal niks van. Want... Die navigatie die stuurt mij overal en nergens... Should you chop the dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Of moet ik gewoon met hem praten? Dat zou natuurlijk ook kunnen. Professor, what should I be doing again? You should have collected the ingredients from my office and begun brewing a potion at your cauldron. Finish your potion and then return to me. Oké, dus we moeten gewoon op dezelfde plek... Wat was onze plek ook alweer? Volgens mij hier. I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wiggenweld potion. Oh, you're the new student. I've heard much about you. Thank you. I'm Amit, by the way. Pleasure, truly. And I've never seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. I'm glad I was able to get it right the first time. You must simply have a knack for potion making. Some students seem so confounded by potion recipes, it's as if they're written in gobbledygook. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. See you soon, no doubt. Oké. En nu, mag ik nu de... Potverdorie man, dit is gewoon echt een teken dat ze gewoon iets van je willen. Ik bedoel... Of moeten we nu gewoon met elke student hier praten? Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Can you remind me what you needed again? I was hoping you could get me a Fupa feather from Sharp's office. It's the last ingredient I need to complete my potion. Oké, ligt het misschien hier ergens? Oh kijk, hij stuurt me... Precision is Oh mijn god, we hebben het! potions. We hebben het gewoon! Here's the Fwopper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Adurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Oké, dit is zo te zien bijna klaar dus. Het is niet dat het een aantal minuten duurt of zo. Het is gewoon dat het een bepaalde seconde duurt of zo. En dit was gewoon letterlijk iets van 30 seconden of zo. Dus het is zo meteen al klaar. Oké, netjes. Ik denk dat ik nu weer terug moet. And now we add the mallow sweet, and... That's odd. What's happening? En dat Wait, ik nu it's naar not de supposed to... professor moet.
undone. What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Maar wij moeten met I brewed an Adurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry about that. Ja, laten we daar maar wel I'm even sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Maar die professor heeft inderdaad wel gelijk. We gaan even bij onze potion kijken. Want ik gok dat de tijd daar nu wel inmiddels om is. Dus ja, ik zeg we gaan gewoon even kijken. A portrait in our common room wants to talk to you. It's Oh mijn Eldritch Diggory. god. He's Hij heeft gewoon de navigatie naar een andere plek for gezet. magic, I think. Waardoor ik bij mezelf denk nu dat ik nu bij hun moet praten. Kunnen we deze ook even uitzetten? Dan gaan we daar zo meteen heen. Want kijk, het gaat me er nu gewoon even om dat we even bij mijn plant gaan kijken. Om te kijken gewoon hoe ver die is. En misschien moeten we daar op een gegeven moment ook wel even wat meer dingen doen. Omdat we hebben natuurlijk net een plant gemaakt. Dus je weet het natuurlijk maar nooit. Dus daarom gaan we nu gewoon even kijken. Ziezo. What are you up to now? Even kijken. Wat was de gang naar de planten ook alweer? Of naar de plek waar we de planten ook alweer hadden gemaakt? Dat was hier overduidelijk niet. Of wel? Nee, want ik zie nergens gewoon een deur. Nee. Ik zie hier ook nergens een deur. Hier ook niet. Hier ook niet. Oh, hier wel. Yes! Of zijn alle planten nu opgeruimd of zo? Oh, hier was het waarschijnlijk. Hier, kijk! Oh mijn god. Ik dacht echt oprecht, nu zal het wel klaar zijn. Nou ja, oké. Als dat niet zo het geval is, dan zei het zo. In ieder geval hebben we in deze aflevering weer wat geleerd. We hebben geleerd om met planten om te gaan. En we hebben geleerd om gif te maken. Dat is altijd wel weer heel erg mooi. En ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Hopelijk vonden jullie deze video weer tof. In de volgende aflevering gaan we weer verder. Bedankt allemaal voor het kijken naar deze video. Hopelijk vonden jullie hem tof. Doe een duimpje omhoog voor deze video als je hem leuk vond. Laat in de reacties weten wat je van deze video vond. Abonneer op het kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. En ik zie jullie bij de volgende video gewoon weer terug. Peace!